Kun je het verhaal kwijt omschrijven? Wat is de essentie? Ja, een jongen is 18 naar het buitenland verhuizen. Hier weer om een dorpsfeest mooi te maken. Treft de vriendin van zijn broer. Die broer is 18 overleden bij een auto-ongeluk. En ze vinden elkaar wel heel erg aardig en er groeit iets moois uit. Zij het heel langzaam, omdat natuurlijk die idee van die broer er wel heel erg tussenin staat. En dat is een achtergrond van een merk, maar de kleurrijke figuren die er zal bij hebben. Wie is een jontje doet bij hem thuis kwam? Het heeft ze zelfs al weer even in. En dan? Even weer waarom in het buitenland? Ik hoor eens een echte merkenmaatje. Dat ken ze er vanzelf niet. Ik sliep de nacht bij Zomke. Als je in eerste instantie vreeg als maaiwerker. En een paar weken later zijn van was ik de haatrol ha. Dus zo ben ik er onder haatrol kan. Hoe je dat zo kwam? Waarom best vregen om de haardrol in eerst te doen? Nou, 4 weken alweer heb ik met die lospul in werk. Lucky Manuelo wie dat. En wie ik toneelmaster. Zo kwam ik Jan Tismaats in. En toen begon ze met deze film. En toen hebben ze mij gevraagd van god was het weer hetzelfde, mag je mij helpen? En dan hebben we een paar vergaderingen gehad en op een gegeven moment belden ze me op van god, was ik een roltje ha. Dus zo ben ik aan. Wat nou jongen? Zenuwachtig? Was het wel goed rechtje hè? Het is compleet nij. Het is nij voor mij ik. Dus ik denk nou ja, en ik ben van mezelf al ben ik gewoon net zo op de vakgroen altijd. En ik denk dit moet nou maar eens een keer wezen. Actie! Nou, ik ben altijd wel heel erg in film geïnteresseerd geweest. En we zijn altijd wandelen met dingen, maar hier belofte en muziek en dat komt dan bij elkaar en dan wordt het heel groot. En dat ging na 8 jaar een keer dienen en dan wordt het voor mij een beetje wat minder spannend worden. En dan ben je nooit te denken, ja, hoe kun je nou toch weer wat oors bereiken? En film is dan een mogelijkheid. Wel een heel lastige mogelijkheid natuurlijk. Want het is heel oors dan in je belofte, dan leven ze nog een bepaald moment daar. En ja, dit is volle meer over een volle langere periode. En van als je het eindproduct uiteindelijk krijgt. En dan mag ik al vragen, wat heeft dan onder het eindproduct? Want het is maar de vraag hoe goed wordt het en willen de mensen naar zien. Dus we zeggen eigenlijk, ik hield het nadrukkelijk, het gaat niet alleen om wat we krijgen, maar ook om hoe we het maken. Het proces is voor ons heel belangrijk. Nog een keer? Ik vond het mooi. Ja, ik moet nog even 1 keer doen. Hoe als iedere keer de kleren weg. We beginnen al jaren in de hal om iets leuks te doen met een film. Nou, dat kan op allerlei manieren, maar we zeiden, we doen het waarschijnlijk maar 1 keer, maar dan doen we het goed. Dus ik qua yield, qua inzet, qua menselijke figuratie en het verhaal wie ik al bekend. En je hebt een heel soort attributen en locaties bij. Dus we pakken wel uit, ja. Ja, het is ook een hele ervaring, hè? Dan weet je ook precies hoe het al je werkt en hoe het al je gaat en hoe lang het mensen wachten moet en hoe geduldig het is. En dat is het leuke, als wij daar omheen scharrelen, dan zie je stukjes op een monitor en dan denk je, goh, wat ziet het er prachtig uit. Nou, mooi. Daar doet het dan voor. En als iedereen dan ook even shit weer als het voor doet, dan zeggen we, oh ja, dat is toch wel heel leuk, wat zal dat eens een mooie film worden. Nou, daar ben ik wel van overtuigd dat dat wel zo is. Ik ging net toch dat er dat waren zo. Van een ziel vol mensen vertellen dat er verhaal op die is. Ben je net jaloers? Het is een goeie jongen. Doe maar eens er een streep onder zetten, Milja. Zo is het onrieren om zo'n film te maken.
Ja, altijd doen. Maar hard rekken maar een heel soort tijd en een hele hoop stress en een hele hoop inslag. En het kost altijd meer geld dan je eerst denkt. Wij gaan vanuit in oktober hebben een prachtige film staan. We doen een grote finale, een grande première. Bij ons in het dorp. En dan zullen de mensen in Friesland zien wat wij maken gaan en wat wij van een Fries dorpsfeest vinden.